Welkom bij deze podcast. Vandaag neem ik een podcast op samen met een hele goede vriend van mij, Michael. Michael, welkom. We Dank je. zijn eigenlijk al meteen met z'n tweetjes live, om het zo maar te zeggen. Even een korte intro van mezelf. Als je mij niet kent, mijn naam is Manisha. Ik noem mezelf een medium, een spiritueel docent, een therapeut en ik geef retreats. Dus ik ben ook een retreat host in Spanje. Het leuke is, we nemen deze podcast op in de avond. Ben ik niet gewend, dus het is heel erg leuk dat het ander licht is. Dus ja, ik zeg het er even bij. Mijn werk vind je online en ik help mensen eigenlijk met hun ascensieproces, dus meer in een transitie om van angst naar vertrouwen te gaan, om negatieve gedachten naar positieve gedachten te brengen, om van in liefde en in vertrouwen, verbinding en in rust te leven. Michael ken ik eigenlijk al wat jaren. We maken allebei een mooie spirituele reis mee. We volgen elkaar ook eigenlijk in de spirituele reis die er is. En vandaag gaan Michael en ik het met je hebben over hoogsensitiviteit en de andere onderwerpen die daarbij komen kijken. Mijn host is ook Bodhi, die is erbij. En achter de microfoon zit Jaira. Dus er zijn hier nog twee bij. Welkom, Michael. Dank je. Hoogsensitiviteit, HSP, daar gaan we het over hebben. Wil jij iets over jezelf vertellen voordat we beginnen? Misschien leuk hoe wij elkaar kennen of. Ja, tuurlijk. Ja. Dat is sowieso denk ik wel een hele mooie, lange reis ook geweest voordat wij elkaar hebben leren kennen. Dan moet ik even goed denken waar ik ga beginnen. Nou, misschien zal ik gewoon wat over mezelf vertellen. Ik ben Michael, ik ben geboren in 1986, inmiddels 37. Opgegroeid op de Schelling, geboren in Groningen, opgegroeid op de Schelling. Daar, even denken, er zitten altijd een paar zwarte gaten. Nou, zeker een jaar of 18 gewoond. Met veel plezier, maar ook met minder leuke ervaringen. Misschien kom ik daar zo meteen nog wel op terug. Rond mijn 20e ben ik verhuisd naar Groningen om hier te gaan studeren. En ja, dat is op zich een hele bijzondere reis geweest. In het begin heel leuk gehad, bij mijn broer ingetrokken, met een huisgenoot. En ja, hier eigenlijk alle dingen geprobeerd die God verboden heeft. Ja, niet alles, maar een groot gedeelte wel. Ja, ik was in één keer heel blij dat ik natuurlijk vanaf een eiland in één keer in de grote stad kwam. Grote stad. Ja, ik vind Groningen redelijk groot voor Ja, mijn redelijk grote begrippen. stad. Ja, ik ben er ook geboren. Ik heb er 20 jaar gewoond, dus daar herken ik Ja. jou ook in. Ja. Ja. En begonnen met een ICT-opleiding. Ik zal het even een beetje beknopt houden. Die niet afgemaakt, omdat ik veel werd geconfronteerd met dingen uit mijn middelbare schooltijd. Daar kom ik zo meteen ook nog wel op terug. En ik was me destijds nog helemaal niet bewust van hoogsensitiviteit, hooggevoeligheid, dat het überhaupt bestond. En ik heb altijd zelf het. Ik moet even naar de katten. Ja. Ik heb zelf altijd sterk het gevoel gehad dat ik veel moeite had met deze hele wereld en daarin passen en doorheen navigeren. En ja, daar liep ik hier in Groningen ook heel erg tegenaan. En daardoor ben ik ook heel erg op mijn bek gegaan. Zoals ik al zei, ik raakte hier in aanraking met alcohol, begon niet met uitgaan, begon niet met roken, begon niet met blowen. Ik was in één keer los van mijn ouders, dus ik had ook zoiets van ja, ik kan doen en laten wat ik wil, met alle gevolgen van dien. En ja, kort samengevat ben ik hier gewoon heel erg over mijn grenzen gegaan en met een hele toch wel een hele diepe depressie tot gevolg. En verslavingsproblematiek. Ik leg het altijd zo uit, ik heb me helemaal suf gebloot. En het was aan de ene kant was dat in die periode dat ik depressief was heel fijn. Het gaf heel veel houvast. En natuurlijk ook gewoon een coping die achteraf, of als ik daar nu over nadenk, natuurlijk nooit een gezonde coping is geweest. Maar op dat moment was dat wel zo. Dat heeft best wel lang geduurd. Mijn depressie heeft ook lang geduurd. Ik denk zeker wel een jaar of twee. En langzamerhand met verschillende therapievormen daar wel uitgekomen.
kan ik ook nog straks wat dieper op ingaan. Ook de verslavingsproblematiek en het afkicken daarvan. En ja, eigenlijk na mijn, of toen ik uit mijn depressie kwam, zat ik eigenlijk met heel veel levensvragen. En daar heb ik antwoorden op proberen te zoeken. En nu ik dit zo zeg, krijg ik in één keer een soort flashback van dat ik op een zondagavond, bij wijze van spreken, de Matrix zat te kijken. En ik had de Matrix al tig keer gezien. Maar ik zat hem te kijken en in één keer vielen heel veel kwartjes op de juiste plaats. Voor mij dan. En ja, van daaruit ben ik een enorm onderzoek gestart naar de waarheid. Wat voor mij waarheid is. En ja, zodoende ook op het spirituele pad geraakt. Ik ben gaan werken voor een alternatieve nieuwswebsite. Even één moment hoor. Ja. Er zat iemand in de kast. Ja, gaan werken voor een alternatieve nieuwswebsite. En voordat ik daar kwam werken, door mijn eigen onderzoek, kwam ik zo nu en dan wel in aanraking met deze website dan ook. En wat mij opviel, en wat ik heel fijn vond, is dat ik heel veel van die dingen die ik zelf had uitgezocht en zelf verbanden van heb gelegd, of had gelegd, daar terugvond. En dat was voor mij een soort teken van, oh wacht eens even, ik ben niet gek aan het worden in ieder Ja, je geval. bedoelt dat je toen je daar aan het werk was, was je al op zelfonderzoek gegaan, hè, naar wie je eigenlijk bent, wat je allemaal weet, zeg maar, je spirituele zelf Ja. eigenlijk, hè, toch? Daar Ja, heb je het spiritualiteit over. op dat moment nog niet echt. Ik zat meer echt in de zware complotten, om Oh het ja. zo even te noemen. Ja. En zoals ik zei, doordat ik veel zelfonderzoek heb gedaan, kwam ik op die website terecht. En daar vond ik dus heel veel dingen die ik zelf had uitgezocht. En wat in heel veel van de alternatieve media terugkwam. En dat vond ik heel interessant. En het was voor mij een teken van, wacht eens even, ik ben niet gek aan het worden. Want daar heb ik wel eens aan getwijfeld, om heel eerlijk te zijn. Want ik zoveel verbanden zag en verbanden heb gelegd. En ja, dat was heel bijzonder. En even, mag ik, ik wil even inhaken op het feit, je zegt, hè, je kwam in eigenlijk in een soort depressie terecht. Ja, En ja. had die depressie ook hiermee te maken? Het idee dat je voelde dat je anders was, voelde dat je ja, er niet bij hoorde? Of had dat, als we het hebben over jouw hoogsensitiviteit en deze ontdekkingen, had dat daar iets mee te maken? Achteraf gezien wel, ja. Zeker. Ja. Ja. Ja, echt in mijn depressie. Ik wist natuurlijk wel heel veel dat er heel veel dingen van vroeger ook wel omhoog kwamen. Waar ik mee moest dealen. Ja. En dat heb ik ook voor een heel groot deel heb ik dat onderdrukt. Onder andere door softdrugsgebruik. Maar dat was een opeenstapeling van dingen wat ik onder ogen moest komen. Ja. En uiteindelijk is me dat wel gelukt. En dat heeft, ja, achteraf gezien, als ik er nu naar kijk, zie ik mijn depressie eigenlijk als mijn grootste geschenk, omdat het me zoveel heeft gebracht. En kan ik er op die manier ook naar kijken. Gelukkig, ondanks dat het een hele, ja, donkere periode is geweest. Ik noem het zelf ook wel een periode als de donkere nacht van mijn ziel. The Dark Night of the Soul, zoals het zo mooi in het Engels heet. Ja. Dat ik, ja, en sowieso hoor. Toen ik in die periode zat, ik heb altijd wel het gevoel gehad van dat het ergens voor nodig was. Al ben ik wel heel lang op de vlucht geweest voor alles wat ik daarin voelde en tegenkwam. Totdat ik op een gegeven moment eigenlijk niet meer verder kon. En ik zo aan het vechten was tegen alle negatieve gedachten over mezelf en alles wat er misging of mis was gegaan in mijn leven. Ja, mis, even tussen aanhalingstekens. Dat ik op een gegeven moment een keer op de bank zat 's avonds en dacht van oké, ik kan ook niet meer, ik kan hier niet meer tegen vechten. En het enige wat ik eigenlijk kan doen, ik voelde me toen zo slecht. Het enige wat ik kan doen is de situatie maar accepteren zoals hij is.
En toen ik dat heb doorvoeld ook, en zo eerlijk was naar mezelf toe, toen kwam ik eigenlijk in een soort, ja, klinkt misschien heel gek, maar een soort rust. Van jongen, ik stop met vechten en ik geef me er letterlijk aan over. En dat is voor mij wel een keerpunt geweest in mijn depressie van, oh wacht eens even, want nu gaat het wel langzaamaan beter. Wauw, dat zeg je heel mooi. Je zegt eigenlijk, er kwam een soort acceptatie, hè, en stoppen met Ja. vechten. Dus je had eigenlijk door wat er gebeurde in jezelf. Ja, en ik was uiteindelijk bereid om die dingen onder ogen te komen, mijn demonen om het zo te noemen, in mezelf. En ja, al het verdriet wat daarmee gepaard ging toe te laten. En dat heeft me wel heel erg geheeld, ja, absoluut. Ja. En kan ik daar woorden aan geven als zat daar in jouw ontdekking, zat daar zelfafwijzing bij, zelfsabotage? Was je jezelf klein aan het maken? Was je jezelf aan het wegcijferen? Had die depressie Ja. daar? Ja. En toen je in. Ja, en ook wel omdat ik me altijd anders heb gevoeld. Ja. En daar werd ik zeg maar op, toen ik hier begon met mijn ICT-opleiding, was dat een van de eerste dingen waar ik weer mee werd geconfronteerd. Ook in de klas, zeg maar, met anderen. Van dat ik weer moeite had om mee te komen in het tempo. Maar ook dat het schoolsysteem zo'n ongeorganiseerde chaos is voor mij dan. En ja, op een gegeven moment ben ik gaan spijbelen en dat ging van kwaad tot erger. En op een gegeven moment zag ik weet niet, donkere wolken die kwamen steeds meer samen, zeg maar. En ja, mijn wereld werd steeds kleiner en donkerder. En kan je nu zeggen dat de depressie die is voorbij? Die is zeker voorbij, ja. Dat is Ja. al heel lang zo, gelukkig. Mooi. En als we kijken, ik wil even iets daaraan benoemen, want veel mensen, misschien die kijken nu, herkennen zich wel in jouw verhaal. En veel mensen kampen ook met een depressie, dus laten we daar zo meteen nog iets verder over daarover op ingaan. Als we het hè, spiritueel bekijken ook, hè, hè, je bent dus echt in staat. He, om een depressie, he, als je zo zelfonderzoek doet en bereid bent de woorden die jij zegt even te herhalen van ik durfde naar mezelf te kijken, ik durfde in die waarheid te stappen, ik durfde eerlijk te zijn naar mezelf. He, ik stopte met vechten, ik ging het accepteren en toen merkte je dat daar dus een shift kwam in je gedachten. Ja, zeker. Teven zeg je, ik voelde me anders dan anderen. En daar zaten dus eigenlijk gewoon een negatief gedachtenpatroon achter, wat dus ook veranderd is. Dus kan je ook zeggen, er is dus ook meer zelfvertrouwen gekomen en meer zelfliefde. Ja, zeker. Ja. En dat gevoel van anders zijn, dat speelt zo nu en dan nog wel op, hoor. Maar ik kan daar ook, nu ik weet dat ik hoogsensitief ben, kan ik daar veel beter mee omgaan. Ja, laten we het daarover hebben, dat hoogsensitief. Ja. Kan je daar, want jij hebt best wel specifiek dingen waar je last van hebt, kan je dat benoemen zo van wat ervaar jij als nadeel van jouw hoogsensitiviteit? Nou, ik probeer het wel vaak zo uit te leggen als ik heb geen filter. En ik heb er ook een mooi boek over, dat heet De Leven zonder filter. Misschien als mensen het googelen, dan komen ze daar wel op uit ook. Ja, en dat vind ik zelf een hele mooie zin om te gebruiken. Van ja, ik heb gewoon die filter niet. En bij mij zit het hem heel erg in nou, harde geluiden, energieën van anderen. Als ik bijvoorbeeld een ruimte binnenloop, ik voel gewoon in de atmosfeer van wat er gaande is. Maar ook verder, ja, ik kan gewoon slecht tegen drukte. Geluiden heb ik al genoemd. Ja, mijn fietsen, auto's. Ja, het is, nou, hier in Groningen is het verkeer sowieso een chaos. Als mensen die in Groningen wonen en zijn op de fiets, die kunnen daar ongetwijfeld over meepraten. ja, het kost mij, dat soort dingen kost mij gewoon heel veel. Ja. En er zijn nog, ja, zatte dingen die. Onrecht is ook gewoon zo'n ding. En ik, voor mij zei ik vanmiddag nog tegen jou van ik kan best wel snel ook
toch wel getriggerd worden, ook in een bepaalde boosheid. En dat mis ik. Misschien staat dat los van hooggevoeligheid, hoor. Dat heeft dat puur met mijn karakter te maken. dat mis ik namelijk wel eens. Ik denk dat ik daarin ook gevoeliger ben, zeg maar. Ook misschien wat meer een kort lontje heb. En ja, daarnaast, wat ik gewoon ervaar is, ik vind de wereld gewoon hard en ja, soms ondraaglijk. Dat zijn wel voornamelijk de dingen waar ik tegenaan loop. Ja. En ik zei het tegen mijn ouders ook nog van het weekend heel mooi, van we hadden een beetje een gesprek over de huidige staat van de wereld en nou, ik zei op een gegeven moment van, ik mis echt de harmonie. Er is geen harmonie. En mijn vader zei toen, ja, de harmonie is verstoord. En dat vond ik eigenlijk een hele mooie zin. En dat is ook iets wat ik ervaar. En ook wel in het collectief, zeg maar. Ik dacht er vandaag ook nog aan, in coronatijd bijvoorbeeld. Ik kon letterlijk voelen dat de angst in de lucht hing. De angst ook voor het onbekende, waar gaan we naartoe, hè, hoe komt het eruit te zien, kan ik mijn boodschappen nog wel doen, et cetera, et cetera. En ook dat heeft dan gewoon een effect op mij. En als ik zelf niet geaard ben of niet lekker in mijn vel zit, dan sowieso heb ik daar gewoon, ervaar ik daar meer last van. Ja. Hinder, ja. Ja. Ja, mooi. Ik wil even met je meepraten. Ook wil ik zelf even iets inbrengen over mijn sensitiviteit. Hè? Want het is misschien ook wel mooi om dat ook te vertellen. En kijk, ik noem mezelf eigenlijk niet HSP. Terwijl ik natuurlijk ook hetzelfde ken als jij, om het zo maar te zeggen. Van kleins af aan heb ik ook mijn gevoeligheid. En voelde ik altijd al dingen aan als ik een ruimte binnenkwam. Wist ik ook, voelde ik van, nou, hier moet ik niet zijn. Ik kon bepaalde mensen meteen inschatten. Hè. Als ik iemand zie, denk ik, oké, wacht even. Jou kan ik wel vertrouwen, jou kan ik niet vertrouwen. Nou, bij jou moet ik wel zijn, bij jou moet ik niet zijn. Hè. Dus het is meteen al voelbaar. Als je zo sensitief bent, ik ervaar ook heel erg dus de energie van een open persoon. Dus is iemand open, is iemand heel erg gesloten? Ja. En dat... ik kom uit een wereld met, ik heb twee dove ouders, hè, Groningen. En dat is wel een hoe zeg je dat? Een de gemene delen die we hebben, Groningen. En, dus ik kom ook uit een wereld, zeg maar, waarbij luisteren met je lichaam, om het zo maar even te zeggen, luisteren met je zintuigen, voorop staat. Dove mensen doen dat ook. Die luisteren eigenlijk met hun waarnemend vermogen. Want ze kunnen niet horen, maar ze nemen alles waar met hun ogen, met hun lijf. En ik zeg dat mijn geluk is dat ik, op school kon ik eigenlijk ook nooit echt meekomen. Op de basisschool zeiden ze ook altijd, wat is er met haar? Er is iets met haar, maar ze wisten nooit echt wat het was. En in onze tijd, hè, ik kom ook uit 1980, of ook, ik kom uit 1980. Hè, dus in die tijd bestond zoiets als HSP, niet als gevoelig, niet als ADHD of ADD. Dat bestond toen helemaal niet in onze tijd. Hè. Dat zie je nu heel erg, dat we gelabeld worden. Dat hadden wij in onze kindertijd niet. Dyslexie was wel iets wat er al was. Ik zeg altijd, mijn geluk is dat ik in een opleiding terechtkwam tot haptotherapeut en leerde met de haptonomie dat ik in mijn lichaam aanwezig mocht zijn. En ik had een therapeut, die zei altijd tegen mij, dan zei ik, oh, ik ga naar het witte licht. En zij zei, nee Manisha, niet naar het witte licht, in je lijf blijven. En toen zei ik, ja, maar als ik mijn ogen dicht doe, dan zie ik een en al wit licht. En ze zei, nee, in je lichaam blijven en nergens naartoe gaan. En aanwezig zijn in mijn lichaam, dat gegrond, zoals jij het ook zo mooi zegt. Ik leerde om gegrond te zijn, om bij mezelf te zijn. En hè, ik heb echt letterlijk een ongeluk gehad, waarbij ik echt eigenlijk niet meer in mijn lijf aanwezig was. Dus ik had overal last van wat jij zei. Hè, alles kon binnen, alles kon binnen. Dus ik leerde ook gewoon, oh ja, maar als ik niet gecenterd ben, ja, dan is er een buitenwereld die binnenkomt. Hè? Maar als ik gecenterd ben, heb ik eigenlijk geen last van die buitenwereld. Hè? Dat herken jij ook, hè? Zo van, Absoluut, ja, ja. zeker.
En als we het dan inderdaad het spirituele erbij pakken, mooi dat je dat aangeeft van hè, die onrecht. En kijk, ik geloof dat wij spirituele wezens zijn in menselijke vorm. Nou, hè, jij ook. En jij beseft ook van hè, jij bent eigenlijk een ziel in deze, in dit is je vorm, dit leven. Maar je komt ergens anders vandaan. Nou, je weet ook nog waar je vandaan komt, geloof ik. En dat hebben we samen in de hypnose sessie ook heel mooi ondervonden, waar je vandaan komt. Hè? Ja. Ja, dus die gevoeligheid, hè, zo van je bent een ziel in menselijke vorm, dus jouw gevoeligheid is ook je kracht. Ervaar je ook in jouw gevoeligheid dat daar een kracht zit, dat je zegt, oh ja, dit zijn mijn, doordat ik zo gevoelig ben, zijn dit ook eigenlijk mijn, ja, hè, de reden waarom ik op aarde ben of de pluspunten of... Ja, absoluut. Ik heb daar wel lang mee moeten worstelen om dat ook te kunnen omarmen, echt. Maar zeker wat je zegt. Even een heel simpel voorbeeld. Ook omdat ik geen filter heb, komen ook de positieve dingen komen gelukkig meer binnen. Zoals muziek bijvoorbeeld. Ja, ik kan ontzettend genieten van muziek. Dat loopt heel erg uiteen. Ik heb een hele brede muzieksmaak. En ik ga ook de meer harde muziek ga ik niet uit de weg. Want dat is ook iets wat ik, ja, wat mij ook heel veel, waar ik heel veel kracht uit kan halen. Maar daar kan ik ook heel erg door geraakt worden. En nou, muziek is dan een voorbeeld. Maar ook natuur, de beesten ook zo, als ik ze zo bij jou zie. De verbinding daarmee. En, maar ook de verbinding met mensen. Me kunnen inleven in een ander. En inmiddels ben ik zover dat ik dat ook redelijk dan... Ik kan me inleven, maar ik kan ook die emoties van diegene... kan ik redelijk buiten mezelf houden, gelukkig. Ja, en mijn empathisch vermogen. En gewoon, ik heb zo'n rijk gevoelsleven hierdoor. En ik zeg het ook nog wel eens tegen mensen. Want ondanks dat ik er zo nu en dan nog hinder van ondervind, ik zou het absoluut niet willen inruilen, omdat er zoveel ook echt positieve kanten aan zitten en het leven ook heel intens maakt. En ook op spiritueel vlak wel, van dat ik echt wel zo nu en dan die verbinding gewoon heel duidelijk kan voelen. En zoals jij ook zo mooi zei, hè, van we zijn een ziel in een fysiek lichaam. Alleen zijn we, ik ga even in algemene zin praten, zijn we dat vergeten. Hè? Terwijl die verbinding is er altijd nog. Alleen, ja, we zijn hem denk ik kwijtgeraakt, ook al is hij er wel. Ja, en ik vind de onrecht wat je zegt, hè, dat gevoel van wat je zo diep kan raken. En ik geloof heel erg, want dat hoor ik heel veel bij mensen die hoogsensitief zijn, gevoelige mensen... Mensen die wakker zijn, om het zo maar te zeggen, die voelen zo wat je en mis de harmonie. En als we dan even een stap verder maken in dat spirituele, als je kijkt van de reden waarom jij op aarde bent, zo van, want wat ik heel veel zie is dat waar je zo gevoelig voor bent, zeg maar dat positieve ook, heeft ook heel veel te maken met je levensmissie, met je levensdoel, waarom je op aarde bent gekomen. Hè? En ook dus die. Dat gevoel van rechtvaardigheid en harmonie, hè, dat je wil... Nou ja, kan jij daar iets over zeggen, hoe jij dat ziet, zo van met jouw zielenmissie of dat diepe gevoel van binnen? Snap je wat ik bedoel? Ja, ik snap wat je bedoelt en ik zal proberen om daar woorden aan te geven. Want het is ook iets wat heel diep zit van binnen en ik kan dat echt wel voelen ook. En ik heb zelf ook wel echt heel duidelijk dat ik die missie voel van... Ik ben er nog steeds niet helemaal over uit wat dat is. Maar wel van, ik heb een hele belangrijke taak hier, denk ik. En dat is toch wel in grote lijnen een stukje van die harmonie terugbrengen. Dat is hoe ik het voel. Maar ook denk ik wel, op wat voor manier dan ook, mensen... Een soort puzzelstukje geven, zoals ik denk ik ook deze podcast heel mooi en inspirerend kan werken. Van, weet je, we zijn zoveel meer dan dat ons geleerd is.
En wat ons verteld wordt, nou dan kom ik denk toch weer op het stukje verbinding. Ik weet niet of het helemaal antwoord is op je vraag trouwens, maar nou ja, als we het hebben over dat onrecht en dat gevoel van onrecht, dat is ook waar het voor mij het zijn hier op aarde, zeg maar, en de wereld ervaren als zo hard en dense, zoals het zo mooi in het Engels heet. Dat kan er bij mij ook voor zorgen, omdat ik dus zo gevoelig ben, ook daarvoor. En dat ik van een plek, dat mijn ziel van een plek komt waarin die harmonie wel aanwezig is. Ik bij vlagen gewoon heel veel moeite heb om hier te zijn. Maar tegelijkertijd is dat ook weer een spiegel van dat het dus voor mij zo belangrijk is dat ik de menselijke ervaring omarm. Want dat is Mooi uiteindelijk wel gezegd. waar het om gaat. Prachtig. Ja, heel mooi gezegd. De menselijke ervaring omarmen. Ja, mooi. Ja, want en ik hoorde gisteren toevallig, in een interview wat ik aan het kijken was, zegt een vrouw, die heeft op een gegeven moment een herinnering aan, die is allemaal van haar trauma's is ze aan het doorwerken. En die krijgt op een gegeven moment een herinnering waarin ze op een plek is met andere wezens, vanuit nou ja, andere dimensies. En die herinnering gaat erover dat zij zich in één keer herinnert dat ze hier vrijwillig is gekomen omdat zij ook iets te vervullen heeft hier. Nou, ik ga verder niet in op wat zij allemaal heeft meegemaakt. Dat is een beetje zware kost. Maar het resoneert bij jou. Ja, en het is een voorbeeld van. Wacht eens even. Hè, Ja. want ik heb het natuurlijk bij jou in de QHT-sessie ook op die manier gezien. En ja, dat geeft voor mij heel veel zingeving aan mijn leven. Ondanks dat ik het leven hier soms echt wel heel zwaar vind. En wat Maar dat bedoel is je met ook weer zwaar? een. Wat is dan zwaar? Het navigeren in deze wereld. Mijn eigen plek, mijn ruimte innemen in deze wereld. En iets wat mij daar altijd heel erg bij helpt, is het feit dat ik hier ben, betekent ook dat ik hier mag zijn. Hè, een stukje bestaansrecht. En dat geeft me altijd wel heel veel kracht ook weer. En het feit dat ik er zelf voor heb gekozen om hier te zijn, dat ik vrijwillig de keuze heb gemaakt om hier te zijn, betekent dat ik geen slachtoffer ben. Maar ook dat ik het aan kan. Ook al is het bij vlagen gewoon moeilijk en kut en vervelend en zit ik hier bij wijze van spreken met de gordijnen dicht en lig ik in bed. Maar dat is ook een vorm van dat ik even over mijn grenzen ben gegaan en gewoon overprikkeld ben. En En dat is. inmiddels weet ik ook wel van, oké, dan heb ik gewoon even tijd nodig om weer op te laden. En dan heb ik gewoon even te veel hooi op mijn vork genomen. Of er is gewoon even te veel shit binnengekomen. Of ik had misschien daar en daar even net meer op mezelf moeten letten. Maar het fijne wat ik, en dat is ook de ervaring die ik inmiddels heb van dat dat ook wel weer voorbij gaat. Ja. En dat geeft me ook wel heel veel houvast. Ja, En mooi, mooi gezegd, ja. ja, ondanks hè, dat er, nou ja, zeker nu natuurlijk de wereld staat in brand. Maar ondanks dat er gewoon ook wel heel veel mooie dingen zijn. En mensen ontwaken, we verbinden ons met elkaar. Er zijn natuurlijk talloze mensen die ook dit soort podcasts en zo maken. En het zijn allemaal kleine zaadjes die geplant zijn of worden voor een groter doel en een groter geheel. Ja. Nou, en je zegt een paar dingen, hele mooie dingen. Dank je wel voor wat je vertelt. Want ik wil even inhaken op veel mensen voelen zich niet thuis op aarde. Laten we het daar eventjes kort over hebben. Want het is zo mooi dat je dat aanhaalt. Ik zeg ook altijd tegen mensen van onderzoek het zelf anders in een hypnosesessie of in een regressiesessie of in een reading sessie of iets hebben. Ik geef Ja. ook zulke sessies waarbij ik met je kan kijken van ja, ben je hier vrijwillig gekomen of niet? Kijk, wij leven in een tijd, ik weet het, hè, ik werk met mijn spiritueel team, met mijn gidsen, mijn begeleiders. Ik ben veel aan de andere kant geweest, om het zo maar te zeggen. Ik kan astraal reizen, dus ik weet hoe het is om in een andere dimensie te zijn.
Ik weet hoe het is om los van mijn lijf te zijn en ik weet hoe het is om in mijn lijf te zijn. Dus ik ken mijn beide levensvorm, om het zo maar te zeggen. En wij zijn echt in een tijd op aarde gekomen om deze transitie mee te maken, om deze awakening mee te maken, om deze bewustzijnsshift mee te maken. En daardoor zijn we vrijwillig op aarde gekomen. Super dat je dat even aanhaalt, want heel veel mensen mogen dat voelen. Resoneert dat van binnen of niet? Zo van, je bent vrijwillig op aarde gekomen, maar de aarde is niet makkelijk. En niemand heeft gezegd dat het makkelijk is. Nee. Maar wat jij zo mooi zegt, ik ben geen slachtoffer, maar ik kan het aan. Ik ben hier. Het leven kan je aan. Nou ja, als je dat kan voelen, dan ben je sterk. Maar ik kan het leven aan. Ook al zit je met je gevoeligheid. Dat je zegt, soms zijn de dagen dat je denkt, help. En die heb ik ook. Ja. Ik heb die dagen ook dat ik echt denk, nou, weer een dag. Moeten we nou weer dit doen? Gaat het weer niet zoals ik wil? Ja. Maar ja, je hebt ik als mens met mijn ego-verlangens. En je hebt ik als ziel met mijn zielenverlangens. Maar daar zeg je, als ik daarop in mag haken, daar zeg je ook wel iets heel moois. Van, kijk, als het allemaal van een leien dakje zou gaan, dan zou je ook niet kunnen groeien. Hè? Juist. Zou je ziel ook niet. Want we hebben ook allemaal een ziel. En die ziel hebben we ook om dingen te ervaren hier. En zoals je zegt, we zijn hier dan vrijwillig gekomen. Om ervaringen op te doen. Maar ook, wat ik veel hoor. Ook in de spiritualiteit wel. En mensen die channelen en zo. En verbinding hebben met andere beschavingen, laat ik het zo zeggen. Want dat de aarde in ons universum, dat de enige planeet is waar je emoties kunt ervaren. En nou, dan zeg je net al iets heel moois van, hè? Je hebt ook van die dagen dat je af en toe hebt zoiets van, Jezus, haal me hier weg, hoe moet ik het allemaal doen, ik trek het allemaal niet meer. En dan ben ik even mijn gedachten gewoon kwijt. Emoties ervaren, in de zin, hoe wat een belevingen, wat een ervaringen. Ja, en hoe fantastisch zijn die? Precies, en hoe mooi is het dat je jezelf ergens ooit in een ver verleden zelf die uitnodiging hebt gegeven van, joh, maar ik wil hier zijn op deze, nou, klote planeet, wat het zo nu en dan is. Ja, Disneyland zeggen ze ook wel van, ja. Helemaal misselijk. Ja, je eet je misselijk, je zit in een reuzenrad, je denkt, ik had dit niet moeten doen. Ja, precies. Had ik niet moeten doen dit. En iedereen ongetwijfeld kent die achtbaan van emoties en narigheid. En depressies. Ook, en zelfsabotage en dat je denkt, wat heb ik nou weer gedaan? De nachten dat je kotsend op de grond ligt van de drank of te stoned bent van een joint. Ja. Ja, en je shit weer op moet ruimen. Je shit weer, ja. Dat je denkt, oh god, hoe doe ik dit? Ja. Maar ook natuurlijk gewoon de liefde kunnen ervaren. En hè, ook daarin natuurlijk ook op je bek gaan. Hè, met relaties en dat is misschien nog een mooie om zo meteen op in te haken waar we het vanmiddag over hadden. Maar ook ja, echt het voelen, weet je. Als ik het even bij mezelf hou, de emoties doorleven. En wat ik heel lang heb gedaan is maar te onderdrukken en het te verdoven. En dan kom ik ook weer even op mijn hoogsensitiviteit. Van, ik merkte wel op het moment dat ik aan de softdruk zat, wat me ook heel veel lol heeft gegeven. En heel veel plezier aan heb gehad, maar ook wel dat het ook een coping was om de wereld aan te kunnen, zeg maar. En ik merkte wel wanneer ik onder invloed was van, ja, maar nu kan ik wel gewoon even normaal met de trein reizen en kost me dat veel minder moeite dan het me nu zou kosten, zeg maar. En misschien is dat is ook een dingetje wat me nu te binnen schiet. Om het ook even niet maar alleen maar over de negatieve dingen te hebben. We hadden het over muziek en ik dacht vanmiddag ook nog van, op het moment, kijk, ik hou ook van concerten en zo, ondanks dat het heel druk is. Maar wat ik bij mezelf merk, is wanneer ik iets echt tof vind om te doen, dan zijn die prikkels alsnog aanwezig. Maar maakt het me wel makkelijker om me dan daaraan bloot te stellen. Omdat er gewoon iets heel leuks tegenover staat. Dus dan merk ik ook al van, hé, dat soort dingen,
helemaal oordopjes mee, maar dat is puur voor het geluid. Maar dan merk ik wel van, hé, dit kan ik gewoon prima hebben ook. Tuurlijk moet ik dan daarna even weer een dag, heb ik dan niks gepland, dan moet ik er gewoon van bij komen. Maar het is wel heel fijn om te merken van, hé, maar dit lukt wel. Mooi. En zou je dan kunnen zeggen, ben je dan meer aanwezig in je eigen lijf? Zou je dat... Ja, dat denk ik wel. Ja. Ja, Ja, en want dat is eigenlijk... Ja. Ik ga iets doen waar ik ontzettend veel plezier aan beleef. Ja, mooi. Ja. En kijk, als we kijken naar dicht bij jezelf zijn, om het zo maar te zeggen, hè, plezier, de emoties van plezier en liefde en vertrouwen en verbinding met jezelf. Hè, dat zijn elementen, ik zeg het altijd in de techniek die ik gebruik ook, hè, je sluit je ogen, je gaat naar binnen, je verbindt je met je hart, met je buik. Wanneer je naar binnen gaat, dan gaat die prikkelgevoeligheid gaat van buiten ook naar binnen. Dus je zit gewoon meer in je lichaam. En om die begrenzing te voelen van je lichaam, dat je in je lichaam aanwezig bent, dan dat geeft eigenlijk ook een heel veilig gevoel. Want die buitenwereld is eigenlijk zo, hè, best wel, wat je zegt, hard en indrukwekkend en veel. Maar als je zo hard, sensitief bent... Kijk, je bent hier eigenlijk op aarde om jouw licht te schijnen. Hè? Dus dat betekent ook zo van, oh, jippie, ja. Kijk, al mijn licht gaat overal heen. Maar soms, ik zeg het ook, soms ben je gewoon een beetje zo'n octopus. Je bent een beetje overal met je energie, maar niet bij jezelf. En Ja. Inderdaad, als je in die energie zit van plezier en je zit bij jezelf en het is leuk, dan ben je veel meer gecenterd bij jezelf en dan kan je ook makkelijker dat licht zijn. En de Absoluut. kracht van high sensitive, gewoon de kracht van hoogsensitief zijn of van beseffen dat je een ziel bent in menselijke vorm, is dat je eigenlijk magnetisch bent. En dus als jij van binnen, en jouw verhaal is heel mooi, zo van ja, dat depressieve en dat brengt je eigenlijk je energie wat naar beneden, maar die emoties van plezier en liefde en verbinding en harmonie, dat is een energie die eigenlijk naar buiten gaat, waardoor je dus ook anderen meeneemt in jouw energieveld. Maar de kunst van hooggevoelig zijn is dus niet van buiten naar binnen gaan, maar van binnen naar buiten gaan. Dus je bent echt die zon, je bent dat licht, je bent hè? Je bent eigenlijk Ja. die warmte, die bron, want we zijn eigenlijk allemaal een stukje van God. We zijn eigenlijk allemaal goddelijke wezens op aarde. Maar de kunst is dus, kan je bij jezelf zijn, nou ja, en die emoties zijn inderdaad vreugde, plezier, blijdschap, creativiteit, inspiratie. Dat brengt jou dichter bij die kern. En doordat je dicht bij die kern bent, kan je gewoon stralen en dan kan je overal zijn. Maar je neemt mensen dus ook mee in jouw energie. En dat is dus eigenlijk de mooiste kracht. Maar de wereld is hard. Ja. Omdat we echt in een hele andere frequentie zitten. Je zei al mooi, de film De Matrix, hè? Nou ja, we hebben helemaal sinds de afgelopen jaren in de coronatijd, we noemen het coronatijd, hè, maar hè, met de mensen die geprikt zijn en mensen die anders denken en de zombies, zeg maar, en de niet-complotdenkers en de wel-complotdenkers en de mind control. En hè, we gaan het er een andere keer gewoon verder over die mind control hebben. Ja. Maar je merkt dus gewoon, als je zo sensitief bent, kan je ook niet goed gemind-controlled worden. Omdat je eigenlijk elke keer bij die waarheid weer komt. Dat je denkt, hé, maar het klopt niet, het klopt niet, het klopt niet, het klopt niet. En ik hoor veel mensen die zoiets hebben, ja, maar het klopt gewoon niet. Ja, maar dat ook echt intuïtief voelen, hè? Ja. Dus zo voel ik het. Hoe ga jij daarmee om? Ja, het is wel grappig, want om even terug te komen op mijn onderzoek, om het zo te noemen, alle levensvragen die ik had, Ja. wat uiteindelijk geleid heeft tot mijn ontwaking, om het zo te noemen. Ik heb een beetje moeite met het woord ontwaking, want daar ook weer heel veel verschillende ideeën over zijn. Maar ik heb daarin, merkte ik gewoon van, dat informatie naar me toe kwam. Ik hoefde daar eigenlijk, dat klinkt misschien heel gek, maar en vanuit die informatie die naar me toe kwam, kon ik zelf heel goed vanuit mijn intuïtief vermogen onderscheid maken van, ja, maar dit oké, dit geloof ik niet. Deze informatie parkeer ik even, kom ik misschien later op terug. Maar dit en dit,
zit eigenlijk ook aan elkaar gekoppeld. En dat kwam ik dan bijvoorbeeld later weer, in 2 weken later, bijvoorbeeld in mijn onderzoek, kwam ik dat weer in een andere documentaire of in een artikel of wat dan ook, kwam ik dat tegen. Waarin ik zelf wel het gevoel heb alsof ik daar wel, misschien mijn hogere zelf daarbij me doorheen heeft weten te leiden. Even inhaken. Ja, je hogere zelf geeft jou altijd de informatie die je nodig hebt op het juiste moment. Het is aan jou om het te zien. Het is aan jou om het te volgen. En jij zag het dus duidelijk. Ja, en wat jij voor mij in het begin zo mooi zei, toen jij het had over jouw intuïtieve vermogens, daar kan ik voor een heel groot deel ook over meepraten. In die zin van, ik kan ook heel duidelijk voelen wanneer iemand geen goede intenties heeft, bijvoorbeeld. Of om een hele zware energie bij zich draagt. Of een hele liefdevolle energie. Ik weet nog wel, toen ik bij jou kwam voor de QHT-sessie. Ja, dat was gewoon heel fijn. En ik voelde me. Maar ook dat moet ik zeggen. Daarin heeft mijn intuïtieve vermogen, denk ik, ook een rol gespeeld. Want ik kwam op een gegeven moment in aanraking met de QHT en met Dolores Cannon. En ik vond die hele. Met oma, zoals hij ze altijd zo mooi zeggen. Ja. Ja. Ik vond die informatie vond ik zo fascinerend. En ik ben altijd wel geïnteresseerd geweest ook in hypnose en dingen daaromtrent. Maar wat ik daarin veel tegenkwam is, als je bepaalde vermoedens hebt of je hebt bepaalde levensvragen, ga zo'n regressietherapie doen. Of boek een QHT-sessie en ga het aan en kijk wat eruit komt. Maar goed, zodoende, ik ben volgens mij ook gewoon via Google, kwam ik bij filmpjes van jou, hè, en het gaat misschien een beetje over de top klinken dit. Ja, ik bij jou voelde ik ook gewoon heel duidelijk, bij jou moet ik die sessie doen. Ja. Bam, gewoon zo. Ja. En alsnog heb ik daar wel even goed over nagedacht en me goed over ingelezen. Maar het was wel heel duidelijk van, jij voelt voor mij als de juiste persoon waar ik dat kan doen. Nou, vervolgens kwam ik bij jou thuis en dat was heel fijn. En toen hebben we een. Ja, ik weet het nog wel. Toen wij onze intake hadden, dat ik natuurlijk vertelde over mijn jeugd en alles wat ik heb meegemaakt daarin. Maar ook dat ik mijn zielenteam, om het even zo te noemen, wel om mij heen heb gevoeld toen al. En toen zijn we natuurlijk de sessie ingegaan en dat misschien is dat ook een ding om later nog een keer misschien in een volgende podcast. Hij staat ook online trouwens, hè? Ja, hij staat hem online. Online. Gezet Je kan, jouw sessie kan je online terugluisteren. We zullen een linkje even erbij doen. Ja, ja. Ja, ja, en daarin zijn heel veel vermoedens die ik had zijn bevestigd, maar ook dingen die ik niet wist en wat ik later heb teruggelezen. Bijvoorbeeld van een van de dingen. Ik denk dat we nou even een bruggetje gaan maken naar nieuwe tijdskinderen of nieuwe tijdsvolwassenen in mijn geval. Ja. Wat ik in mijn hypnosesessie, even een spoiler alert voor degene die het nog willen luisteren. Ik ben op een gegeven moment op een plek en er wordt mij verteld van dat ik informatie terugkoppel. Hè, informatie die ik opdoe op aarde. Terugkoppel aan mijn thuisfront. Ja. En nadien ben ik mij verder gaan verdiepen in QHT. En ik kwam diezelfde zin kwam ik ergens tegen op een website van iemand die ook QHT-sessies aanbiedt. En dat vond ik zo bijzonder. Maar voor mij ook een soort bevestiging van, hé, maar wacht eens even. Alles wat ik in die hypnose heb gezien en aan informatie heb gekregen, is gewoon wel daadwerkelijk kloppend. En ik merk wel dat mijn ego, die worstelt daar zo nu en dan nog wel eens mee. Van ja, weet je, dat is allemaal, ja, weet ik niet, gelul, nou gelul niet. Maar ja, daar worstel ik nog wel eens mee. Van, klopt dat wel daadwerkelijk? Zo. Ja, dat zijn natuurlijk ook twee enorme realiteiten. Hè? Je komt van de Pleiade, je komt van de sterren. Je hebt daar een heel team om je heen, multidimensionale, hoogintelligente wezens.
Die zijn daar, jij zit hier op aarde. Ja, hallo, hallo, hallo. Nou ja, zo makkelijk contact heb je niet met ze. Dat je denkt, waar zijn jullie? Ik kan je niet aan alle tijden kan ik met jullie communiceren. Ja, hoe dan? Waar dan? Nu. Hè? En ja, oh. Dus alles wat jij doet, hè, wat jij belichaamt, wat jij voelt, is eigenlijk ook informatie voor hun waar zij verder mee kunnen. Maar dat is al een gaaf gegeven. Ja, ik vind het echt fantastisch dat... Dat, dus al die emoties die jij voelt, die zijn niet voor niets, want het zijn frequenties van energie. En als je dat zo gaat zien, dat wat jij ervaart, wat jij beleeft, zijn dus frequenties van energie. En jouw zielenteam heeft zoiets van, oh wauw, moet je kijken wat hij ervaart. Kijk, nu is het groen. Oh, nu is het blauw. Oh, kijk, nu is het heel donker. Nou, laten we kijken als hij in de dark night of the soul, kan hij ons dan nog verbinding met ons maken? Oh nee, hij is het vergeten. Ja. Het is natuurlijk een abstracte realiteit, de parallele realiteit van jouw ziel en het mens zijn, maar het is allemaal waar. En hoe vet is het om zo'n ervaring te hebben dat je voelt van, oh mijn god, dus wat ik denk is, dat voel ik ook nog, het is ook nog waar. Want je had een hele mooie sessie, hè? Echt een hele mooie sessie. Je kon het ook allemaal voelen. Ja, en wat ik eerder zei, en dat is ook een ding wat veel voorkomt onder nieuwe tijdskinderen / volwassenen, is echt het verlangen naar huis, zeg maar, verlangen naar die harmonie. Ja. En ik ben nu een mooi boek aan het lezen wat gaat ook over starseeds, zoals ze mooi in het Engels worden genoemd. Wat voor een label je er ook aan wil geven. Dat het dus juist gaat om dat ik zelf het mens zijn, dus echt die menselijke ervaringen omarm. Met zowel alle negatieve shit die erbij komt kijken, als alle positieve dingen. En dat is ook een heel proces waar ik doorheen ga. En ik merk dan... Ik merk bij mij dat spiritualiteit komt echt... Of dat ik... Komt echt in golven. De ene week ben ik er meer mee bezig dan de andere week. En dat laat ik ook maar gewoon gebeuren, zeg maar. Ja, ik weet verder niet wat ik daar... aan toe wil voegen. Ja, en misschien een mooi... bij mij komt een mooi bruggetje richting relaties ook. Hè? Vriendschappen, familie, relaties. Hè? Als ik naar mezelf kijk... mijn hele leven ben ik wie ik ben... en heb ik die verbinding ook. Hè? En ik had een vader die... eigenlijk ook heel spiritueel was. Mijn moeder en mijn zus niet. Ik had vriendjes. Die hadden allemaal wel door wie ik was. Die vonden mij ook altijd wel een beetje eng. Zo van, oh, jij bent eigenlijk een beetje eng. Want jij ziet dingen, jij voelt dingen. Ik ben vaak, heb ik al iets door? Dan heeft een ander het nog niet door. Ja, dat die denken, hoe weet jij dat nou? Ik zeg, oh ja, maar dat is toch duidelijk? En dat de ander zegt, nee. En die komt dan later terug van, oh, maar hoe kan het dat jij dat eigenlijk al wist? Ja, weet je, dat ja, voor mij overduidelijk, hè, de boodschappen die je binnenkrijgt. Maar hè, ik ervaar net als jij, hè, wij kennen elkaar natuurlijk, dus ik praat ook een beetje zo voor jou. Zo, kijk, in familie, in relatie, het anders zijn, hè, heeft bij mij ook echt soms wel voor frustratie gezorgd. Dat ik dacht, hè, verdorie, ik ben alleen. Hè, niemand die me snapt, niemand die me begrijpt. Hè. Ik heb een periode gehad dat ik echt wilde dat mensen mij begrijpen. Chai, niet doen. Dan had ik echt niet doen. Chai, niet aan de camera knuffelen. Chai. Nee, je bent normaal... Hij weet dat ik in beeld ben, denk ik. Ja, Chai. Chai en ik hebben ook een connectie. Nog altijd. Dan kan hij naar mij kijken. Van die ik normaal kijk, die in de camera. Ja. Maar waar was ik? Ja, dus het anders zijn, graag begrepen worden. Op een gegeven moment kon ik het, ik wil begrepen worden, loslaten. En dat ik echt kon zeggen, ja, dit ben ik. Chai. Lekker bezig. Chai. Nou, dit knippen we eruit. Ik zal even onthouden waar je gebleven bent. Dus misschien ook nog gewoon inderdaad. Chai, stop. Ik ben altijd zo bang voor dat dit dan gebeurt. Chai, hou op. Nou, dit hoort ook allemaal bij de menselijke ervaring. Ja, dit hoort ook bij de menselijke. Precies. Ga je nog aan? Ja, ja. Je moet even daar ben ja, ik weer. Daar ben ik weer. Ja, eventjes anders in.
Wat fijn dat je gewoon kan editen zometeen, hè? Dat we dit Ja, er gewoon uit kunnen eigenlijk knippen. wel. Of we laten het Want er ik gewoon laat in. het gewoon zo. Ja. Ja, dit is ook menselijk. Het is niet allemaal heel spiritueel en perfect en top. Nice. Maar ja. Het Ja. anders zijn. Het anders zijn en begrepen worden in relaties. Hè? Als we kijken naar partnerrelaties. Hè? Nou ja, zijn allebei op dit moment single. High five. Ja, hey. Ja, we willen allebei eigenlijk wel graag een relatie. Hè? We willen echt wel. Maar als ik praat voor mezelf, weet ik van. Ik weet gewoon dat ik als ziel op aarde ben gekomen. En dat ik ook gewoon gekozen heb met iemand. Ik heb een soulmate, iemand om dit leven mee aan te gaan. Om dit leven, om de wereld ook gewoon mooier te maken. Hi Mimi. Om die harmonie, die liefde, dat respect voor elkaar, die vriendelijkheid, die liefde. Om dat allemaal weer terug te brengen op aarde. Dus ik geloof ook dat ik kan zoeken naar een relatie. Maar hoe meer de relatie met mezelf in balans is en hoe minder ik op zoek ben naar iets buiten mij, hoe sneller ik ook die persoon naar me toe trek die mij kan aanvullen. Want ik geloof echt dat relaties, dus nieuwe tijdskinderen, nieuwe tijdszielen, hooggevoelige mensen, welk label je eraan geeft. Op zich hoeven we niet heel veel menselijke relaties meer uit te zoeken, maar gaat het over spirituele relaties, dus elkaar op een hoger niveau tillen, hè? Samen zijn en seks, zeg maar, gebruiken als middel om de energie te verhogen. Hè? Maar ja, vind maar zo iemand die ook zo denkt, hè? En voelt. Ja, maar dan zeg je wel iets heel moois van de relatie met jezelf ook. En het buiten jezelf, hè, iets buiten jezelf zoeken om daar zelf jezelf beter door te voelen op zo'n moment. Dat vind ik wel een hele treffende. En voor mij zei ik het ook een keer zo tegen mijn vader, van we hadden het ook over relaties en ook dat ik heel erg die behoefte wel voel, ook om samen dingen te kunnen doen, maar ook om samen het leven te leven. Want samen is toch net even wat leuker als je het mij vraagt. Ik Ja. kan heel goed alleen zijn, maar heel graag ook samen met iemand. Maar dat ik diegene tot op heden nog niet tegen ben gekomen, omdat ik nog bepaalde, denk ik, bepaalde stukken met mezelf heb uit te zoeken, voordat ik misschien op een energetisch level kan komen, of op een frequentie kan komen, waarin ik die ander ook aantrek. Nou, mooi gezegd. Ja. Los van het feit dat ik mezelf meer moet, ik hoor het mezelf zeggen, mag begeven in plekken waar ik diegene ook tegen zou kunnen komen, zeg maar. Ja, jezelf terugtrekken en isoleren is ook een mooi punt van hooggevoelig zijn. Hè? Dan maar niet Ja. die omgevingen zijn, want je hebt er eigenlijk last van. Maar Ja, het en ik is zorgt kan. ook voor eenzaamheid. Ik kan me nog herinneren uit een van mijn coachingsgesprekken met een andere HSP-coach. Waar we het ook hierover hebben gehad. Maar ook dat het voor mij zo belangrijk is dat ik het vinden van mijn tribe, zoals het zo mooi Achter, noemde. ja. Hè, gelijkgestemde Ja. mensen waarmee ik me kan verbinden. Want ik heb best wel een klein netwerk. En aan de ene kant vind ik dat heel fijn, want daarin blijft er genoeg ruimte over ook om mezelf, voor mezelf, laat ik het zo zeggen. En om me terug te trekken. maar ik mis wel de verbinding, zeg maar, met mensen. En nou, die voel ik wel met jou, vandaar ook deze podcast, hè. Maar ook waarin we het over dit soort dingen kunnen hebben. En dat ik die dingen durf te zeggen, omdat ik weet dat jij ze begrijpt. We spreken dezelfde taal in die zin. We zitten op dezelfde golflengte. Ja. En hoe mooi zou het zijn om ook dan zo'n spirituele partner te vinden die op datzelfde level zit, waarin je samen kunt groeien. En ja. Ja. Bij deze, dit is Michael's telefoonnummer, dit is mijn nummer. Ja. Nee, Ja, ja, maar kunnen we je. nog in de comments plaatsen? Ja. Zet je e-mailadres onderin. Ja. Ja, maar. Ja, hè, liefdesrelaties, vrienden, buren, hè, we hebben elkaar gewoon nodig. En ik geloof
dat we in een tijd komen dat we elkaar aantrekken. Hè? Dat we, hè, als we het hebben over, ja, ik wil me begrepen worden, wat ik zei. Hè? Van ja, op een gegeven moment, al heb ik één iemand, heb ik jou, die wij begrijpen elkaar. Weet je, het is zo belangrijk om één persoon te hebben die zegt, ja, maar lieverd, ik begrijp jou. En je bent niet gek, ja. Hè? Wij zijn in eenheid met onze aliens en onze... Mm-hmm. Ja, als je kijkt naar waar jij in gelooft, geloof ik ook. Hè? Waar jij in verdiept, verdiep ik me ook in. Dus ja, voor ons is er is geen censuur tussen ons. Hè? Wij kunnen al die gekke onderwerpen over de hele wereld praten. Waar we meer mensen in mee willen nemen, om het zo maar te zeggen. Zo van, ja, je bent niet alleen. En kijk, het begrepen worden en bevestiging krijgen is... Mensen zeggen, ja, maar dan ben ik op zoek naar bevestiging. Maar dat hebben we ook nodig. Wij hebben ook elkaar nodig om te zeggen, hey, ben jij zo? Oh, zo ben ik ook. Hè? En daarvoor willen we dit ook opnemen om voor inspiratie. Zo van ja, voel je niet alleen in deze wereld, maar zoek gewoon zo'n gekkie, zo'n wappie, zo iemand al. Ja, maar zoek, heb vrienden, heb gelijkgestemden. Ook al is het klein, ook al heb je een groot netwerk. Hè? Ik heb meer mensen om me heen die, hè, ik heb natuurlijk veel in mijn werk. Hè? Ik ben net als jij, ik heb veel mooie mensen om mogen ontmoeten via mijn QAT-sessies, via mijn spirituele... retreats die ik hier heb. Ja, en dan word je gewoon wat closer met elkaar. Want ik weet hoe belangrijk het is. Ik zou heel graag een community willen beginnen. Zo van, ja, we hebben elkaar gewoon nodig. Ja. Hè? Ik doe dit ook zo van, ja, weet je, ik ben ook zo. Jij bent ook zo. We zijn hier samen in. En wij hebben dan gewoon meer raakvlakken dat we ook gewoon kunnen bellen over van alles. En zeggen, hey, help, het gaat even niet goed met me. Ben je er even voor me? Wil je naar me luisteren? Het is belangrijk om die mensen te hebben. Eén, in je relatie, maar twee, ook gewoon als vrienden om je heen. Ja, en daarin vind ik het zelf wel belangrijk om daaraan toe te voegen van... ook in die relatie tot elkaar, hè, en dat je wel over heel veel dingen hetzelfde denkt. Maar daarin ook dat je op hetzelfde level zit. Maar dat betekent niet dat je het ook niet met elkaar oneens mag zijn, bijvoorbeeld. Of dat je in discussie mag gaan met elkaar. Want ik vind zelf heel belangrijk, ik ben zelf vrij kritisch... over heel veel dingen. Maar ik vind het ook fijn van... hey, ik lees nu dit. Hoe denk jij hierover bijvoorbeeld? Ja. Ja, en je ook, hebt ook iemand nodig die ook wel gewoon nadenkt. Ja, maar ook dat mag ook... er mag ook oneenigheid zijn. Ja. Je hoeft het niet allemaal met elkaar eens te zijn. Want waar jij in gelooft... of wat ik zie als waarheid... hoeft voor een ander niet waarheid te zijn. Ik vind dat ook wel belangrijk is om te benoemen. Mooi, ja. En ik heb ook veel met vriendinnen. Dat één vriendin wat me nu te binnen schiet is... dat wij veel confrontaties hadden. En toen zei ze, oh, maar je blijft nu gewoon wel bij me. Ik zeg, ja. Oh, dus je vindt het niet erg dat we een meningsverschil hebben? Nee, je vindt het niet erg dat ik anders denk dan jij? Nee. En we kunnen nu gewoon vriendinnen blijven? Ja. Ja. Oh ja, ik ben nu gewend eigenlijk dat je nu weggaat en dan ben je boos op mij en dan moet ik het weer goed maken. En ik zeg, nou dat hoeft niet. Hè? Dus ik heb heel erg geleerd. Ik ben iemand die confrontaties aangaat. Oh, de hond komt er ook nog even bij. Hi, Keanu. Ja, iedereen denkt, waarom zit je niet op de bank, Manisha? Waarom zit je hier? Maar we zitten meestal gewoon voor de open haard met z'n allen. Maar het is nu niet zo koud, dus het hoeft niet. Maar ik heb veel confrontaties met vrienden, met vriendinnen ook. Wat ik ook gezond vind, want laten we eerlijk zijn. En ja, wat jij zo mooi zegt, we zijn het gewoon niet altijd met elkaar eens. Maar een relatie hoeft niet meteen voorbij te zijn als we het niet met elkaar eens zijn. Nee. Kunnen we gewoon tegen elkaar zeggen, nou ja, dat vind ik gewoon... Nou, ben ik het niet mee eens, of dat vind ik gewoon stom dat je dat zo doet. Of waarom zeg je dat, hè? Kijk, heb respect voor elkaar, hè? En dat hebben we in de coronatijd enorm gevoeld van, ja, hè, al die mensen die anders denken, om het even gewoon zo te zeggen. Nou, heb respect voor elkaar, hè? Wat jij met jouw familie hebt, wat ik met mijn familie heb. Ja, ik hou van mijn familie. Zij maken andere keuzes dan ik. Oké, onvoorwaardelijke liefde. En ik denk dat dat de kracht is als je spiritueel groeit en ontwaakt en hooggevoelig bent en je durft je krachten in te zetten, dat je in een veld komt van onvoorwaardelijke liefde, dat je kan zien van, oké, daar ben jij in jouw proces, ik ben hier in mijn proces en dat is oké. Ik ben niet beter, ik ben niet meer, hè? Maar ik ben gewoon in mijn ontwakingsproces, sta ik al hier en ik kan jou inspireren om mee te gaan. He, ik kan je meenemen. Wil je groeien? Wil je leren? Mag ik jou bekrachtigen? Wil jij mij bekrachtigen? Kunnen we elkaar ondersteunen?
En ik denk, zo zijn we elkaar leermeesters. En als we dat aankunnen van, ja, nou, een vriendinnetje van mij die zei ook iets. En toen zei ik, nou, dat vind ik nou gewoon even niet leuk om nu te horen. Dus ik heb even niks aan dat advies. Nou, oké, prima. Nou, dan gewoon even lachen zo. Ja, ik kan er gewoon even nu niks mee. Ja. Vertel me volgende week bewijs van me meer opnieuw, maar nu heb ik er niks aan. Nee, ik denk dat het heel belangrijk is om gewoon met elkaar in gesprek te blijven. Ja. He, ongeacht of je een andere mening hebt of niet. Ja. Ja. Ja, mee eens. Nou, zullen we deze podcast gaan afronden, Michael? Ik Hebben denk we iets? Dat we hele mooie dingen hebben gezegd. Ja, vind ik ook. Dank je wel. Zullen we met iets moois eindigen? Is er iets wat bij je opkomt als we zeggen, hoe zullen we dit beëindigen, deze sessie, met een mooi laatst iets? Mooi inspirerend iets. Ik bedoel, jij werkt ook met mensen, je bent ervaringsdeskundige. Ja, daar hebben we het nog niet echt over gehad. Ik kan, misschien is het mooi Nee. om daarin, misschien is dat mooi om mee af te Daarmee sluiten. af te ronden, Als we het ja. toch hebben over elkaar in elkaars waarde laten, in gesprek gaan met elkaar, elkaar niet veroordelen, ongeacht je mening, et cetera. Ik werk inmiddels al bijna 5 jaar in een praktijkhuis voor mensen met een psychische variatie. Dat vind ik een mooie term. Er werd eerder wel gezegd psychische kwetsbaarheid, maar ik vind variatie vind ik een mooie woord. En dat loopt uiteen mensen die eetstoornissen hebben, mensen die depressies hebben gehad, die kampen met een angststoornis, schizofrenie, et cetera. Eigenlijk alles waar je in de psychiatrie mee te maken hebt. En een van de dingen die ik zelf merkte toen ik daarvoor het eerst binnenkwam. We hebben een heel mooi pand in het centrum van de stad, van Groningen. En een van de dingen die ik ervaarde als hooggevoelig persoon, ik kom daar op onze inlooplocatie. En ik merkte meteen van, het is een heel warm bad. Mensen hebben allemaal hun eigen dingen meegemaakt, hebben allemaal hun eigen rugzakje. Maar je mag wel gewoon jezelf zijn. En dat is een van de dingen die ik zelf ook. Gaat hier weer? Ja, iemand anders, ja. Die ik zelf daar ook vrijwel meteen merkte van, hé, maar ik hoef me hier niet anders voor te doen dan dat ik ben. Of ik kan hier helemaal mezelf zijn. En dat heb ik als heel prettig ervaren. En dat is een van de redenen waarom ik dan ook nog steeds werk. Maar ook daarin, zeg maar, in coronatijd, wij konden gelukkig open blijven zonder mondkapjes en al dat gedoe daaromheen. Wel met, nou ja, alle regels en zo daaromtrent. Maar gelukkig geen mondkapjes. Maar daarin kwamen wij ook mensen tegen die bijvoorbeeld een afwijkende mening hadden over corona. Nou, we zijn het daar, om echt discussies te voorkomen, zijn we daar niet heel erg diep op ingegaan met elkaar, maar wel individueel. En ik heb zelf ook altijd zoiets gehad van, joh, wil je daarover praten? Kom dan even naar me toe, kunnen we even apart gaan zitten. Maar laten we in godsnaam hierover in gesprek blijven met elkaar. En elkaar niet veroordelen van, oh, die is wel geprikt en jij bent niet geprikt, et cetera, et cetera. En dat is in zijn algemeenheid iets, even los van corona ook, wat ik in ons praktijkhuis heel mooi merk. Van dat we elkaar in elkaars waarde laten. En ongeacht afkomst, ongeacht wat je rugzak is. En ja, er is wel harmonie binnen ons praktijkhuis, laat ik het zo zeggen. Prachtig, ja. En we doen er alles aan om die harmonie ook te waarborgen. Ja. Ja, mooie aanvulling, mooie afsluiting ook. Je zegt een paar mooie dingen. Dat wil ik even aanstippen. Jezelf zijn. Je mag helemaal jezelf zijn. Het is een warm bad en verbinding. En ja, ja, de ja. Uitnodiging om jezelf te zijn. En kijk, als je anders bent in deze wereld, is het vaak ook gewoon lastig. Want je wil je begrepen voelen. Je wil gezien worden. Je wil gevoeld worden. Je wil gehoord worden. Je wil gesteund worden. En je krijgt eigenlijk maar niet wat je wil. De kunst is om jezelf te begrijpen. Hè? Zie jezelf, hoor jezelf, voel jezelf. Ik ben er ook om je te helpen om
om jezelf gewoon echt goed te begrijpen. En ik ben ook hier om jou te bekrachtigen. En dan bedoel ik niet jou alleen, maar iedereen zo van, oh, hier, wat gaan we doen? De katten gaan elkaar bekrachtigen, zie ik nu. Hij wil al. Oh, we willen samen zitten. Ja, er is geen verwarming aan, dus maar even lichaamswarmte. Maar niet aan de camera. En, maar ga jezelf zijn in deze wereld. Want deze wereld heeft mensen nodig die zichzelf zijn, die authentiek zijn, die autonoom zijn, die in zichzelf geloven, die geïnspireerd leiderschap, ik noem het ook bezield leiderschap, die leiderschap durft te nemen over hun leven, die anders denken, maar dat anders denken weet dat wij met z'n allen hetzelfde denken. En we hebben elkaar nodig om deze wereld mooier te maken, positiever te maken. En wat jij zo mooi doet op je werk, je bent er voor die mensen. En tuurlijk loop je zelf ook met dingen, ik loop ook met dingen. Ik zeg niet dat ik perfect ben, ik zeg niet dat ik alleswetend ben. Maar ik ben hier wel om te inspireren. Ik ben hier wel om het voorbeeld te geven. Ik ben hier wel omdat ik in die energie sta. Ik woon erin. Ik leef erin. Ik ben de energie. Ja, en ik geloof dat wij als spirituele wezens in een menselijke vorm, om het even af te ronden. Ja, we hebben een menselijke ervaring. En twee, we mogen ook weer beseffen wie we zijn. Hè? Remember who you are. Herinner wie je bent en waarvoor je op aarde bent. Want hoe meer mensen wakker zijn, om het zo maar even te zeggen, hoe meer mensen herinneren wie zich zijn, hoe makkelijker we deze wereld, deze shift kunnen maken. En we hebben elkaar nodig. Dus vertrouw erop dat het universum je alles zal geven wat jij nodig hebt. Niet wat je wilt, maar wat je nodig hebt. En zend het naar boven zo, oké, hogere zelf, ziel, zet op mijn pad wat ik nodig heb om verder te gaan. Zet me de juiste mensen op mijn pad, de juiste informatie op mijn pad, zodat één, ik mezelf begrijp. Twee, ik mezelf kan bekrachtigen. En drie, dat ik mensen aantrek die mij kunnen helpen op dit pad. Want we hoeven het niet alleen te doen. Dus, ja. Ja, je mag erom vragen. Hè? Vraag om die hulp. Vraag om die hulp, mooi. Ja, vraag om die hulp. En daarvoor zijn we er ook. Vraag om hulp. Je hoeft het niet allemaal alleen te doen. We zijn hier samen. Dus Michael, dank je wel voor je vriendschap. Voor nu deze. Laten we over andere onderwerpen verder praten. Mimi is in beeld. Ik ben hier ook nooit alleen. Dieren kunnen we het ook over hebben. Maar de energetische werking van dieren. Dankjewel. Ik hoop voor iedereen die dit terugluistert. Dat je, dat je inspirerende boodschappen uithaalt. Laat je comments. Hoe zeg je dat? Je feedback. Je reacties. Ja, Engels. Onder deze video, Michael en mij zie je vaker terug. Als er nog vragen zijn of onderwerpen waar je graag wil waar we het over mogen hebben, zet het eronder neer. We gaan met jullie verder in, ook over andere onderwerpen als mind control, human trafficking, over, hoe doe je de hele dat? Rabbit hole. Ja, de rabbit hole. Gaan we ook nog eventjes, één, omdat we het zelf leuk vinden. Nou ja, leuk is een groot woord, maar interessant. Je bent niet alleen hierin, wij begrijpen het ook. En als je vragen hebt of hulp wil van Michael of van mij, weet ons te vinden. Dus hasta luego, zeggen we hier in Spanje. Tot de volgende keer. En dankjewel voor je vriendschap en jou. Yes. Bye bye. Bye bye.